Daar is er. Lekker voor het uiteindelijk. Jack en Roos van op het punt. Oké, dan mama. Heel voorzichtig. Probeer die beide hier eens een beetje in te doen. Wat zou je nou inzetten? Een mooie popcadeautje. Goeiemorgen. Een nieuwe week, een nieuwe vlog. En ja jongens, het weer een week, maar van alles en nog wat. En hier starten, maar wel iets heel leuks. Want wie bent together met Mark en Angelique en de band. Een weekendje op de Boordwest. Het waaide wat, we hier een haast bij, maar we weer op 10 het elkaar. Het weer eigenlijk machtig mooi. Check maar hem. Nou, goeiemorgen. Ja jongens, we zijn nog net uit vakantie, mij, Mark en Angelique. Dus we pikken nog even een weekendje mee op boord. Het waar, moi. Kinderen was een buik valt, het is net koud, dat scheelt. Maar we wijgen de gok. We stappen op in Jennewoud. En dan varen we naar Snits. Ja, maatje er nog even een afterparty van de vakantie van. En, het is al Sanskoftling dat we op de Boordwest binnen. Dus vaart hier heeft Hielendal in het west. En van mij dat hier varen we er net op slip, maar een keer gewoon wel vaart. Dus we zijn we toch wat die boordleider. En die schijnt met hemzelf, die had er van het Zimmer wel maar op vakantie geweest. Maar we mij hem altijd wel pakken, had ze hem net broeken. Dus en dat zo al jaren en jaren. We zijn no plannen, we gewoon een datum. Nou ja. Ik hoop dat het waar is wat goed gezind is. In ieder geval hier een dikke Rijnbuien. Een beetje winnen en bewolkt hindert dus niks. Dan kunnen we eens wat zien klaaien. Ik ga de auto volladen. Zaken me nog even ballen. Dus die voetbal nog even. En dan gaan we aan die kant op. Ik zie je maar niet aan de wat. Nou, bepakt en bezakt. Hoe lang gaan we voor? Nee, maar als we varen in het schot, was net. Hoeft nou net hoor. Maar we varen wel. Dan krijg je rozendoelingen hoor. Schön de boot al. Ik zie hem al. Maar het zwarte kapje achter, ja. Daar is er. Heel hier aan het west, jongens, hè? Mama. Oh ja, je wil. Nou, met me. Wat nou? Oh, chips, not good. Nou ja. Kak. Ja, we gaan even inladen. Nou, we zullen hier even wat installeren. Kersentjes er lekker op. En dan kunnen we daaraan varen. En zullen we binnen even chillen. Ik rem wel achter de jongen, let op mijn zin. Nou, je hebt een trapje. Gaan we naar beneden. Wij gaan eerst heen, Hildo. Naar je slaapkamer? Ja. Ik denk dat ik je te jaren met de band vannacht sliep. Dus we moeten even een beetje inkrimpen, dat slaat wel. Kastje, extra bedbord en kersens. Hier hebben we een wc'tje. Hallo! Hier zit nog spullie. Ja, dat is de motor, hé. De motor van de boot. Ja, geef me die kant. En een spiegeltje. Spiegeltje, hallo! Daar kun je met mooi make-up. Daar kan ik mooi make-up. Hebben we hier een koelkastje zien? Die kan hij Zie je? Koelkast. Nou, dan ben je hoe gaat het aan? Dat is Sasjen, hè? Schip ahoy! Dan hebben we hier een zithoek, maar dan kunnen we dus ook een bed van maken. Waarschijnlijk niet Jelke Derkoesen. Ja, of ik in bij mooi shit. Hebben we hier nog een 2-persoons bed. Daar gaan Mark en Angelique koesen. Die hadden rijen mij. Nou. En wc-papier. Keukentje. En het mooiste is, dus hij met haar krijgt alles op mij bekleid. En dit al je bekleid en alles verven. Dus het is echt super mooi worden. Nee, je gedienen. Nee, je oorklaaiing. Wat hebben we hier? Echt nog een wc'tje. Hallo. Als je jurk is je eigenlijk... Lekker wc-papier on, ja. Nee, je kunt dus 2 sliepen en dan moet je eigenlijk nog 3 sliepen. Dat is dus wel vrij breed. Ik heb 2 minis. Hé, hierin. Zag wat, hè? Nou, hier nog een kastje. Of misschien altijd nog een... Hé, Zaken, ben je er al? Nee, nog steeds niet. Oh. Ik had een kwartier stien. Wat denk je? Gaan we weer om? Dacht ik al wel. Snap ik wel. Ik had Ze 6 zou wel komen, joh. Die gaan mooi alles nou installeren. Dat is Daar echt wel kan mooi. hier nog, dus dan kunnen ze met me misschien altijd nog bellen of zo. Top. Nou, we zijn aan het varen. Richting Snits. En de bandjes zijn mooi erbij. Het is net koud, maar het waait wel heel goed. Hé, Sjeer. Wat heb je wel hier bedacht? Bloembandjes. Of verrekijker. Ja. Dat is heel. En de Zijn we erachter? badges ben al je mooi opmaken. Als je die nog een keer, maar ik heb nog een prutje. Hallo. Ja,
hier de rest. Hallo! Zeg, dat krijgt in de vlam. Kijk hoe mooi het hier is. Zo mooi. Het staat in. Hallo! Hoi! Nou, wie is je maar wel weer in de skits? Wat ga je? Wat zit erop? Kwakwasje. Oh, kwakwasjes. Heel hoe wat er eruit vallen. En hier wordt lekker eten. Ach joh, ligt hier wel een restaurant, hé. Lekker eten, bandjes. Liggen wel een Titanicje. Jack en Roos waren op een punt. Nou, we zijn omgekomen in Snits. We varen nou alle mogelijke naar de wetterplattentuin. Hoop van terrenplakjes. Dat is ook mooi. Ben je er haast, jongens? Ja. Ja. Nou jongens, hoe is het mogelijk? Het begint te regenen, maar we hadden een plakje gevonden. We hadden kappen erop, de kerstens erop. Koolje krijgt. Wie was spannend, maar dat maakt het eigenlijk leuk. En ja, krijg wat. We zullen zo nog even de stad in. Even een hapje eten, misschien even shoppen. Zo een beetje naar Joen. Maar is al, wij zijn Joen hier op een boord sliepen. Krijg wat. En daar is er de poorten van Snits. Lekker leuke wat. Het is alweer droog. Dat is storken. Nou, we zitten bijna in de gereed, meidje. Nou jongens, we gaan nog even shoppen. En Ilde had een hele nieuwe outfit. Hey Ildo, let eens zien. Wat hast je? Daar is een rondje. En wat vies ervan? Mooi. Ja? Goed kut? Maar we nou maar een terrasje op zitten, denk ik. Even wat drinken en aan zijn lekker eten. Geslaagd. La la la. En alweer mijn pen. Applaus! We hebben er gewoon heel veel zin in. Applaus! Dank jullie wel. Nou, en de orenmanners wie al je heerlijk slipt. De bandje wonen eerst net zo goed Delia natuurlijk, maar ja, dat jij trekt een beetje bij. Maar al je heerlijk slipt en de orenmanners ben Jelke en ik een blok omgaan bij de band. En Mark en Angelique gaan even de vader in. Heel belangrijk. Goedemorgen. Zullen we eens even bij de afwas kijken? Goedemorgen. Ja, dat moet ook gebeuren, hè? Ja, er wordt hard gewerkt, is de andere aan de wandel zei. Yo. Nou, en verder hebben we die daar net vlag. Maar wat weer het leuk. We gaan in 2 dagen, wat doe je dan op het? We gaan lekker het eten, we gaan shop, we gaan vaart, de band gaat visken. We gaan filmpjes doen maar zo in een soort van bios in de boot. Ja, het is echt hartstikke gezellig. En ja, we hier na 2 weken vakantie met hun in Italië dan net is nog van elkaar. Dus dat is een heel goed teken, denk ik. Later in die weken wie Lois hier werd. En ik hier speeltje voor hun betocht. We hier een tape op een groen. Maar wat we daar met dwang in, want we hier ook wc-randjes en touw. Dus wat zullen we die in hebben? Check maar even. Hoi! Hoi. Wie gaan een? Speeltje daar. Wie gaan een speeltje aan mij? Een. Keukenrandje. Ga je hem ook al iets keuken al? Wat is dit? Een Wc-papier. wc-randje. Ja. En Touw. touw, Jen. Ja? En Tape. tape. Meer haast net nodig. En dit spultje gaat erom dat je hem heel goed gewerkt. Want je hem echt te geren, maar met dwang. Dus als Ian het fout doet, ben we beide fout. Dus je moet het te geren goed doen. En ik maak je aan een dik met je tape. Dan ben ik het touw vast aan het wc-randje. En het wc-randje moet op de dik, maar mij net onder de rondjes komen. Dus Ian moet aan de ene kant lopen en aan de andere kant je moet het wc-randje in de midden houden. En als het op een ronde komt, is het pep. Maar we helemaal weer bij het begin beginnen. Je moet er maar lekker even een koekje en rij op. En ik even onttapen. We beginnen hier. Hier is de stad. Gaan we daar naar een gekke bocht. We beginnen aan mijn wc-randje hier. Met de heel los. Bocht om. Heel los. Heel los. En nou is het moeilijk. Hier al die bochten. Ja, zie je dat oefent het even zonder touwtjes. En dan maar we hier eindigen. Nou, Boe maakt maar even in de band, want die pakt de touw heel dit, hè?
Jongens, ik ga in het wc-raaltje 2 gatjes maken. Hierin. En op de andere kant ook hier. Dan gaat het touwtje erin. Nou, chef, we hebben het touw erin. Dan gaan we eens even staan. Weet je hoe lang het ongeveer maakt? Nou. Oh jee, oh jee. Oké, dan mama. Heel voorzichtig. Probeer je beide hier eens een beetje in te lopen. Loos, hè? Ja, op samen denk ik. Maar net op een witte lijn, hè? Hier een beetje meer. Ja, heel voorzichtig. Ja. Ik heb een pizza erbij. Ja, heel door ietsje meer. Ja, zie je dat? Loos. Ja, heel voorzichtig. Dit wordt een heel scherp bochtje. Dan moet Ildo net op bord en Loos een beetje meer. Zie je dat? Nou, ik wil dus. Nou gaan wij stoelen. Ja. Ja, oeh. Ja, hou hem in de lijn, hè? Hou hem in de lijn. Loos een beetje. Ildo gaat op bord. Eerst Loos een beetje. Dus even een oefening. Doe maar nog een keer. Dan ben ik wat strenger. Dit is zwevend. Wel heel makkelijk zo. Nou, we gaan even proberen dat dit beter is. Misschien bloot het zo beter in. En nog een verdegje, hè? Ja, je staat er wat meer vast. Oh, je zit nu al in de knoop. Dit gaat mis. Deze. Wat Hilde nou aan die kant? Zo. Rug opstaan. 3, 2, 1. Oh, je bent op elkaar. Ja, oké, heel precies. Oh, dit werkt wel beter, hè? Binnen de lijntje blowen. Heel mama, we net beginnen. Binnen de lijntje blowen. Ja, kijk, hij zit nog, maar hij is net helemaal de boel. Ja. Nou, heel voorzichtig. Moest ik wel mij aan denken, hè? Nou, we gaan mensen in de huis, want bouwen die mat soms wel even ver. Dat is een licht boefje. Nou, zetten we hem down. We proberen het bouwen hier met kleren. Bouwen is de klier. Nee, dat ken je wel bij. Bouwen is de klier. Go even zien hier met kleren doet. Even verder. Oh jee. Die komt achter je aan. Die komt achter je aan. Pak hem aan. Ja! Nou, hoe simpel kan het worden? Een beetje schildersteep, een stukje in en een wc-raaltje. Maar we gaan er dus een pippoortje door. En een jonge kat is net handig. Deze vernuiver je nog even. Nou, krijg wat toch? Heel simpel en toch heel leuk. En ja jongens, zaken wordt haast zien hier. En hij kreeg iets eerder zijn je cadeau. Waarom? Nou, dat jammer wel. Maar volgens mij vond het wel leuk. Check maar even. Eigenlijk duurt het nog 3 dagen. Maar omdat er joen in je komt, die hem wat uitlezen gaat over zijn cadeau. En die koe net op de diversieert jezelf. Gaat er het aanstel uitpakken. Dus dat is een hele leuke verrassing. Ja, je zal zien wat het ervan vindt en wat het is. Ik ben heel benieuwd. Ja jongens, ik laat je me eerst Ildo even zien, want die is druk aan het make-uppen. Maakt het mooi van die Iggy? En zaken, best ik nieuwsgierig? Ja. Oh, wat betekent hè, die cadeautjes. Ik mag er even bij zeggen, zaken. Dit cadeau is net alleen van Heid en Mem, maar echt van alle pakers en beppers, alle onkels en tantes. Dus het lijkt het heel wat, dat is het echt. Maar het is dus echt al die cadeautjes van die Iggy van de hele familie, zeg maar. Maar dan komen er 15 hier. Nou, zal even denken. Maar is als eerste wel die, meidje. Ik vind altijd het liefste cadeautjes. Ja, mem had er een volhouding. Nou, wat zit er? Leven zaken, al wat zien je hier. Van het en Loklinske maat. Lees, Heid, Mem en Ildo. Nou ja, best nog net helemaal te zingen, maar gast. En nou? Wishing you a happy birthday. Zes dat. Die vindt heel wel leuk. Nou, Nou, dan mag je snel wel dissen. Ja. Ja, die is het sfeerste, denk ik. Ik wist dat ik dit draaien zou. waarom best? Hoe dat? Dat hier gewoon in die holle. Zie je wat het is? En dit is iets mijn... Weer boksen, hè? Ja, dus dan maakt dit iets mijn DJ ben. Maatje, dissen maar hier. Op een groen maar. Kan ze me helpen, Kun je Hilda? het scheef lezen? Nou, hou maar je... Ja? Ja, dan maar. Ja, nee, maak het niet. Nee. Wacht even. Wat zou hier nou iets zitten, jongen? Een lege doos. Een mooie popcadeautje. Dit is de bovenkant. Ja. Ja, men had het heel goed inpakt. Dubbeltjes papier.
Wow, die van jullie. Nou, die dat wel kennen alleen maar. Die sabbel heeft mij. Koptelefoon. Een kaptelefoon, ja. Gewoon net. Dit. En in de kist. Oh. Wat is dat? Zo'n ding bedenk is alles loeder en zacht zetten. Voorzichtig, voorzichtig. Oh my god! Oh! Een DJ-set. Ja! Mighty. Er zit nog wat meer bij. We zijn net helemaal klaar. Een mini cadeautje. Dat is moeilijk om dat eruit te krijgen. Dat viel zo iets. Ja, dat is exact. En het is net zo. Wow. Oh! Wow, wat is dit? Een SD-kaart. Oh! Ik heb muziek op staan. Is dat? Is het? Een droomboek. Maak mijn droomboek. Oh, muziek. Een laptop. Wat van muziek? Ja, als ik het net erop draaien. Hè? En daar had het kaartje dan in. Dan mochten ze de jutel uitpakken. Want Jong komt Albert hier om die te leren. Echt? Ja. Ja! DJ, hoe neemt er maar hoor? Albert Django. Alberto Dica. Ja, nou dat. Ja. Dus die gaat je helpen, Jong. Ja! Wat een leuk cadeau. Jij bent er blij mee? Heel blij. Dankjewel. Alsjeblieft, schat. Kom, het laatste ding. Tje, en dan nog maar. Ja? Wow! Wat zit er, DJ? ST. Zaken Thomas, ST. Leuk? Ja. Die kan mooi die naar de draaitafel ervan in je dan. Nou, dit weer dan echt. We gaan alles installeren. Je let er wel even als er wat goed leert had van alles. Want je bent natuurlijk wel benieuwd dat het wat wordt. Zal ik wel heel vaak de koptelefoon ophalen en eerdapjes niet meer. Wie zult je? Ja, wat vonden het allermachtigst mooi. Ik hier weer nog enthousiaster dan dat ik dacht hier zeg maar. Dus weer wel heel leuk om te zien. Dus dat had een hele goede keuze geweest. En nou, Jelke vond het stiekem ook wel heel leuk. Dus de jongens hadden nog even oefenen met DJ Alberto Diga. En Albert hier uit het dorp. En ja, ik moest echt zien dat hij wel goed oplet. En helemaal zeg wat hij deed. En Albert zei ook, kom ik nog wel eens even een keer delen om te lezen. Dat komt wel klaar, denk ik. Dus DJ ST. Superleuk. Ja, nou, dit weer maar even deze week. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heen. En via het net de chillen te downloaden voor die ter wat een telefoon. Een night vlog. Hey hoi.